voor die stichting. Al die mensen sponsoren die stichting. Mag ik een geweldig applaus horen voor deze fantastische groep. Voor die verschrikkelijke ziekte waar genezing voor gevonden moet gaan worden. En jullie dragen er allemaal aan toe bij. Jullie sponsoren die stichting om te kijken of dat er in de toekomst een kans is om de nu nog dodelijke prognose om te zetten in een kans op genezing. Geweldig, indrukwekkend. Schitterend gezicht. Voor heel goed doen. Waar we uiteraard heel veel aandacht aan besteden.